Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De sluiting van Fjouwer van de Saam-Protestantse Kerk in Ljouwert gaat definitief terug. De sluiting waard naar protesten van gemeenteleden voorlijn aan het Landelijk College voor Bezwieren en Geschillen. Dat college sluit morgen bij de Tjerkerie en daarmee bij de sluiting van de Fjouwertjerken. De sluiting van de Adelaartjerken, de Phoenix, de Koepeltjerken en de Pelikaantjerk in Ljouwert gaat dus terug. Dus juist bekend maken aan de gemeenteleden. De Gruttetjerken, de Skakel en de Iepenhof bleven iepen. De reacties zijn natuurlijk heel verschillend. Van mensen wie de kerk open blijft, ja, die zijn natuurlijk opgelucht. Dus deels opgelucht dat hun kerk open blijft. En een ander deel, ja, dat is toch een zware boodschap. Er is al belangstelling voor de kerken. De Phoenix en de Adelaartjerken werden takkemier als eerste verkocht. De Koepel en Pelikaantjerken wat later. Dat binnen Rijksmonumenten en daarom dregen te verkeerpje. Sinterklaas werd op 12 november in Ljouwert 2 keer feestelijk inhellen. Oorzaak is een conflict tussen 2 winkeliersverenigingen. Het is altijd een groot feest dat Sinterklaas met zijn skip in Ljouwert arriveert en hem op een hinder door de stad bejouwt. Omdat de organisatie huiverig weer voor een onveilige situatie bij de spoorwegoergang in de scrans uit de routes krost. De argwaasie van de winkeliersvereniging derre. Zij hellen nou op dezelfde dag haar eigen Sinterklaas in. Ben je net bang dat ze me misschien tjin komen, nou? De 2 Sinterklaas? Absoluut niet. En diegene die op de strand komt, als de echte Sinterklaas natuurlijk. De organisatie van de officiële intocht van Sinterklaas is die op de loorstel terug het initiatief, maar zal de scrans net in de intochtroute opnemen. Tunder Epke Zonderland tocht het komend weekend toch mee aan de finale van de WK in Tokio. Zonderland kwam in Japan maar de schrik vrij. De Lemster turnde juster wol, maar zijn scoren weer niet al te heeg. En hebben daarop een voorlopig zegde plak. Joert kwamen nog oren turners in actie, maar Epke Zonderland bleu in de top 8 steen. En dat betekent dat hij komende snijn in de finale uitkomt. Dat hij daar dan een medaille pakt, is hij wist van deelname aan de Olympische Spelen in Londen. Takkemier. De sportredactie van Omroep Friesland heeft voor €250 een draafhinder kocht. En dit is hem dan, de zowat oorleeroude Dirk Buitenzorg. Arne Vreed werd er op een veiling verkocht voor een buyenprijs van €100, een djipte record. Het hinder lieke daarmee voorbestemd voor de slacht. Ontjuster doet de Omroep Sportredactie Dirk Oerkocht van de Tuskenhandler. Het is gewoon een te hele wies verhaal verworden. En zo zijn we op een gedachte komen van, kunnen we hem nou net op een manier redden van de slachter? En dan ik zie dat er misschien toch wat redden kan. Het zou natuurlijk helemaal mooi wijzen als letter het ongelijk van de keepers of de verkeepers duidelijk worden dat het beestje echt nog goed draven kon. En dan zijn ze heel dag weer bij mij aan de gang. De sportredactie zal een actie op touw zetten om Dirk zijn opleiding tot draafhinder betellie te kennen. Er is al een trainer en een stal regelen. Het Dragsterplein in Ljouwert verhoort de komende weekend in 1 grote zandbulte. Het plein moet de komende man 2 meter verhegen worden om zo 4 fietstunnels aan te lezen. Daarom wordt er 40.000 kuub zand naar het plein gebracht. Dat binnengoed 2000 vrachtwagen. Een deel komt uit het talud bij Zuiderburen, een stukje verderop hier bij de brug. En naast de Dresterbrug daar ligt een heel zandlichaam. Nou ja, dat gaat toch weg, want de aquaduct komt er, wordt gegraven, dus dat benutten we nu alvast. En de rest die komt elders weg en dat wordt per schip aangevoerd. De kiepauto's rieden de hele maanden oktober aan en aan. Daarna moet het zo'n eind februari nog inklinken. Verkeer moet dan in de Maas en Jongspits wachtwezen op oerlijst. Eind 2012 moet het werk aan het Dragsterplein bij Ljouwert definitief kleerwezen. Het is op dit stuit een van de populairste spultjes op de mobiele telefoon, Wordfeud. En nadat het aan de aanvoer leidt, kan dit Scrabble-spul aanstaan in dit Fries spelen worden. Zonder P1 is Wordfeud nou populair onder de eigenaars van smartphones. Je kent oorlog spelen en mij elke neer. Er worden binnen Nederland in het Nederlands te maken. De aanvoer heeft bij de bedenkers een vraagdeadline om een Frieske variant op een merk te brengen. Het is een leuke manier om met het Fries in de aanraking te komen. Ja, het is een hype op dit moment en als het beoordeeld is, is het natuurlijk super. 2011 is een poerbest hier voor Aqua Zoo. Maar 164.000 bezoekers draait het beste park bij Ljouwert haar best hier, nota. En dan is het hier net eens om, want week is het nog vakantie. De goede resultaten komen toch het goede vastseizoen en dat het van Simmer, netjes steende de Rijn, goed dierentuin waar weer. De komende jaren wil Aqua Zoo uitgroeien naar 200.000 bezoekers. Het waren er nog.
Joen en vannacht Rijnwetter, de westenwind helpt on en het wordt een graad als 14, 15. Morgen is het eerst wierd, lettermiddags klart het op. De temperatuur komt op 16 graden en er stiert een hudde westenwind. En dan zag je deze kwartier. Dadelijk hier in de sport in Boppenslag. En ik meld me meer Fries Nijs aan zoals om 6 uur.